is vandaag. Ja, rijen dik staan ze er niet meer, maar opnieuw kregen de veteranen een serenade met het volkslied van Maastricht. Je zag het misschien al, dat waren de verzamelde harmonieën en fanfaren van Maastricht. En dat is redelijk uniek dat ze zo samenspelen. Dat gebeurde dus hier vanmiddag.